we doen? Nou, dat is nogal wat. De titel van de video zegt het eigenlijk al. We gaan mijn nieuwe auto ophalen. Een nieuwe auto? Dat is wel spannend. Maar deze heb je nog niet zo heel erg lang. Een jaar nu? Ja, iets meer ruim een jaar. Ik denk zelfs geen 1,5 jaar en een kwart of zo. Oké. En je hebt er ook van alles aan gedaan. Wat was dat ook alweer? Ja, mensen zullen wel denken, wat doet hij nou? Hij heeft die auto net helemaal in orde gemaakt. En dat is ook min of meer waar. Ik heb er heel veel aan gedaan om hem naar mijn zin te maken. Een deel was ook al gedaan voordat ik hem kocht. Maar zelf heb ik onder andere het ontroestingsproject van de bodem gedaan. De tuning, hij was al wel getuned toen ik hem kocht, maar ik heb dat zelf nog een aantal levels hoger gebracht. Volgens, en dat op mijn manier, dus volgens mijn norm en naar mijn wensen. Zo ja. Ja, maar dat is de hele auto is volgens op zijn joeps gedaan. Ja, 100%. Een aantal dingen die de vorige eigenaar eraan gedaan had, die waren ook al precies zoals ik dat gedaan zou hebben als het mijn auto was geweest. Mm-hmm. Dus ja, dit is wel echt Joep's auto. En toch gaat hij weg. Ja. Vertel eens, wat waren je gedachten? Wat is de aanleiding ervan dat je op zoek bent gegaan naar een andere auto? In de vorige video zeg maar, over mij en deze auto hebben we mijn droomauto besproken. En toen gaf ik ook aan, ik heb een gezin, dat moet ik ook vervoeren. En ik mis heel erg het hebben van 5 deuren en ik mis ook wat praktisch gebruiksgemak, zoals een automatische transmissie. Maar vooral, en dat is misschien nog wel de belangrijkste auto, is dit, ik rijd dagelijks met dit kanon, want dat is gewoon wat het is. Ja. En dat is eigenlijk zonde. Ja? Ja, dit is een auto waar je gewoon lekker af en toe mee moet gaan cruisen, met mooi weer. Hij is nu netjes, die dingen zijn uniek. Dit gaat nooit meer gebouwd worden. Nee. Je kunt ervan genieten door er elke dag mee te rijden. Dan hou je wel het meeste eruit. Ja, en dan heeft hij op een gegeven moment 3 ton gelopen en is hij gewoon een keer op, zeg maar. Zijn er geen onderdelen meer te krijgen, dan wordt het heel moeilijk om hem goed te houden. Mm-hmm. Terwijl als je, 5000 kilometer per jaar met zo'n ding gaat rijden, of 10, dan kan hij nog of minder, dan kan hij nog heel lang mee. Je kan er nog heel lang plezier van hebben. Netjes in de garage zetten. Ja. Ik heb hem wel behandeld tegen roest, maar hij gaat weer roesten. Ik heb er 1 winter mee doorgereden en hij ziet er nu alweer slechter uit dan toen ik eraan begon. Ja. Weet je wel? En dat, die auto verdient het om gekoesterd te worden, lekker weggezet en af en toe mooie ritjes mee te maken. Ja. Maar dagelijks, het is eigenlijk gewoon zonde. Ja. Dus je wil eigenlijk een auto die comfortabeler is. Ik wil wat minder zonde vinden om er dagelijks mee te rijden. Ik wil meer gebruiksgemak en iets meer comfort. Ja. Maar hij moet wel leuk zijn. We gaan naar een heel mooi dorpje, Elburg. Dat weet ik, want ik ben er al eens geweest. Maar we gaan vooral naar Rijdersauto. Want daar staat mijn nieuwe auto te wachten. Oké. Als autoliefhebbers zullen dit herkennen, maar als autoliefhebber neus ik gewoon veel naar wat er te koop staat in Nederland en in het buitenland. En zo was ik dat bedrijf al een paar keer tegengekomen online en had de collectie dus ook al een paar keer bekeken. En het viel me toen op dat zij auto's verkopen waar ik vrolijk van word. En dat bedrijf dat is van een vader en zijn zoons die heel erg hun best doen om de pareltjes te vinden in ieder geval heel Europa volgens mij. Dus die auto's die worden van overal nergens opgehaald. En die gasten die zitten daar echt met hart en ziel in.
Net zoals ik dat heb in mijn bedrijf. Dus dat sprak en spreekt mij enorm aan. Ja. Oh, ik krijg hier de ruimte. Heel veel gas geven. Lekker doen. Bijna voor het laatst. Ja. Ik moet een heel stuk door Mexico. Het klinkt ook lekker, jongen. Oh. Dat was het dan. Inleveren geblazen. Ja. Ik ga zo voor de laatste keer uitstappen. En ik denk dat het gevoel wat het meest blijft hangen toch is dat ik heel blij ben dat ik deze auto gehad heb. Want het is echt een fantastisch, uniek, super gaaf ding. Waar ik heel veel aan heb gesleuteld en laten sleutelen. Maar ja, vooral een unieke rijervaring mee heb gehad. 400 pk op de voorwielen met deze wielophanging, de remmen, het uitlaatsysteem. Gewoon het hele pakket, de knallen die kan geven. Ja, het rauwe vermogen. Het is echt een fantastisch apparaat. En ik ben blij en trots dat ik er een jaar mee heb mogen rijden. Pakt niemand meer van je af. Precies. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Eindelijk is het zover. Yes. Mooi man. Goedemorgen. Hoi, goedemorgen. Hoi, Goedemorgen, Gert Wigelinkhuizen. Goedemorgen, Rick. Melanie. Hoi. Eindelijk, mooie dag. Ja hè? Zullen we beginnen met een bakje koffie? Ja, doe maar. Graag. Ja. Gaan we dat doen? Ik ben er wel klaar voor, Rick. Zullen we? We gaan. Wauw. Ja, Word je er blij van? ontzettend zin om mee te rijden nu al. Ja, ik word hier heel blij van. Hey Joep, vertel eens, wat is het? Dit is een BMW, ja, ik weet niet of je hoort zeggen M140 of M140, maar het is een BMW 1-serie met aandrijving op de juiste wielen, een hele dikke motor erin en een automaat. Dus een auto waar mijn hart sneller van gaat kloppen, die me ook ontzorgt, die automaat heeft, die hard gaat, die ja, heel veel potentie heeft. Ja. En er heel goed uitziet in een niet alledaagse zeker. kleur. Ja. Wat ligt er voor motor in? Dit is de zogenaamde B58 van BMW. Het is een 3 liter 6-in-lijn turbomotor, benzine uiteraard. Die in standaardvorm 340 pk heeft. Maar die automatische transmissie maakt dat die 340 pk is minder dan de Ford. Ja. Maar hij is nu al sneller, doordat die automatische werk zo goed doet. Ja. Ik heb niet de sprints tot 200 gemeten, maar alles tot de 150 doet hij sneller dan de Ford. Oké. Ah, dat is wel een vooruitgang. Ja, dus ik ga er zeker op vooruit, direct al, gelukkig. Cool. Mooi hoor. Wauw. Dankjewel. En Joep, wat zitten er allemaal voor bijzondere technieken in deze auto? Tja, bijzonder. Ik weet niet in hoeverre het bijzonder is. Nou, laat ik het zo zeggen. De Ford is van 2009, maar dat model kwam al in 2007. En deze auto is een laatste facelift van deze generatie 1-serie. Het is de laatste 1-serie die achterwiel aangedreven is.
en een 6-cilinder in de neus heeft. Want hierna wordt het eigenlijk alleen maar minder leuk met de 1-serie. Draven. Maar het is wel een hele jonge auto. En daarmee heeft hij een modern navigatiesysteem, gewoon infotainment. Dus deze heeft nog geen Apple CarPlay, maar dat is een kwestie van een online aanschaf zeg maar, in de BMW-app en dan werkt het. Een 8-traps automaat die bekend staat als een zeer goede transmissie, snel schakelt, et cetera. Een adaptief M-onderstel. Heel veel features die een oudere auto überhaupt niet heeft. En een aantal opties waar ik heel blij mee ben is die automaat, maar ook stoelverwarming vind ik heel prettig. Die auto ontzorgt mij. Ik moet nog steeds zelf rijden. Het is absoluut een rijdersauto. Daar is die weer. En ik zou niet anders willen. Ja. Maar er zijn ook een heel aantal dingen die die voor mij al doet. Ja. Maar goed, je zou geen Joep zijn als je hem niet ook rondom zou aanpakken. Heb je daar ook al ideeën over? Ja, natuurlijk. Wij zijn, praat over wij, dan gaat het natuurlijk over Carrec. Wij zijn van het verbeteren van auto's. En ook in een nieuwe BMW zit ruimte voor verbetering. Op sommige vlakken zelfs veel. Dus ook deze zal niet standaard blijven. Oké. Je gaat nog niet verklappen wat? Nee, dat ga ik zeker niet verklappen. Dat gaan we later misschien nog zien. Mooie cliffhanger.